Goedemorgen, welkom. Fijn dat jullie er zijn. Slecht weer meegenomen, maar wij hebben er zin in. In volle voorbereiding voor alle shows en voor de hengstenkeuring. En we nemen jullie graag mee wat onze gezamenlijke hobby van Margriet en mij verbindt met het Friese paard en de Friese cultuur. Aan deze kant hebben we de boksen staan met de merries die hier veulenen. Dat zijn dichte boksen, groter gemaakt omdat ze dan meer leefruimte hebben. Volledig afgescheiden, zodat ze veel privacy hebben, ook met het veulenen. We lopen eventjes naar de chaise toe. Wij rijden bij de quadrille. Bij de quadrille rijden we met een witte chaise. Die staat hier vooraan. Een chaise wat een replica is, gebouwd door Van Peet in Meerkerk voor de liefhebbers. Is in 1980 gemaakt. Daarnaast groene chaise, daar rijden we niet mee met de quadrille, maar daar rijden we de tuigwedstrijden mee. En daarnaast staat een oude chaise, die is bijzonder vanwege de schilderingen op het bakje, gemaakt door Adema. We zijn hier nu in de stal waar de jonge paarden zijn. Dit is de opvolk, dit is onze toekomst. Deze worden dit jaar 3, dus die worden nou straks beleerd. En dan hopen we dat ze op de keuring weer ster worden. We hebben elkaar leren kennen op de hengstenshow in Gaasterland. Mooier kan dat eigenlijk niet. Daar hebben we elkaar voor het eerst gezien. Ja, allebei op zoek naar een hengst voor onze merrie. Toen kwamen we elkaar tegen. Maar het liep iets anders. Kom maar. Hotja, braaf. Hotja. Ik kom van oorsprong uit een onderwijsfamilie. Mijn vader en moeder beide bang voor paarden, maar niet bang voor koeien. Mijn opa was veehandelaar. En ik heb van jongs af aan meegeweest naar veemarkten en van jongs af aan ook paardensport gedaan. Ik was geen held met paardrijden. Op een Shetlander ging het nog, maar ik was al vrij snel van de aangespannen sport en dat vind ik nog steeds geweldig leuk. Nou, toen ik 4 was, kreeg ik mijn eerste Shetlander van mijn vader en moeder. Die was ook zwart, had ook lange manen. En daarna had ik Fjord en mijn ouders hadden altijd paarden. Mijn vader reed mee met de schillenkar en mijn moeder had echt de liefde voor de paarden en de zorg. En toen waren we vroeger op de UTV-dagen en dan zag ik voor het eerst een Fries. En ik zei tegen mijn moeder, oh mama, zo'n Fries. En zij zei, dat kunnen wij nooit betalen, Margriet. Hotja jongens, kom maar. Wij zijn beide geen Fries, maar beide dragen we de cultuur en de historie een warm hart toe. Of het nou in de hinders is, of het is in de rijtuigen, of het is in de tuigen, of het is in de kleding voor de chaise. En de sieraden die daarbij horen, het totaalplaatje, het overdragen en het behouden van die cultuurhistorische waarden, dat zijn we beide. Ja, dat hoort ook gewoon bij het Friese paard. Dus dan, ja, Fries met de chaise, dat vind ik gewoon het mooiste wat er is. Zoals ik net al aangaf, Friese cultuur, de arresleeën, het bijlsleejaaien, de koetsen, de tuigen, de chaise, dat heeft ons hart. Daar zijn we druk mee bezig. Zoals je hier ook kunt zien hangen hier de schelpentuigen. Wij rijden met de arresleden vaak met schelpentuigen, gemaakt van Maori-schelpen. Oud, allemaal tuigen rond 1850, 1860, die ook nog gebruikt worden. Nou, we hebben er volgens mij rond achterin de 40 of zo. Precies weten we het niet helemaal. Er wisselt wel eens wat. Af en toe verkopen we een veulentje als er een liefhebber is die graag eentje uit ons stammetje wil. We hebben dan paarden uit de stam 70. Die zijn ooit gefokt door de familie Wiebinga uit Veenwouden. En we hebben de kans gekregen om daar te beginnen met een paar merries. En daar hebben we de hele fokkerij mee opgezet. Nou, bij ons staat het hele leven in het teken van het Friese paard. En daar sta je mee op en dan ga je mee naar bed. En soms moet je er 's nachts uit, want als er een veulen wordt geboren, dan ben je er ook 's nachts vooral mee bezig. Het weer is niet geweldig, maar we gaan eens even bij de sleeën kijken. Gelukkig staan die droog. We hopen volgende week op vorst, maar er is nu nog niks van te bekennen. Zo, dit is de koetsenruimte, maar eigenlijk de sleeënruimte. Hier hebben we een verzameling arresleeën staan. Je kunt beter postzegels verzamelen als arresleeën, want je hebt veel ruimte nodig. Maar de cultuurhistorische waarden van deze prachtige elementen zijn zo leuk.
Als je alleen al kijkt naar de geweldige boegbeelden die er allemaal op zitten. Van leeuw tot een adelaarskop, tot een zeepaardje, tot een leeuw. Het maakt het een bont gezelschap. En ook hier geldt, alles wat je hier ziet, wordt ook daadwerkelijk gebruikt. Er wordt mee gereden, alleen nu is het wachten op winter. Als we mogen optreden met de Friese quadrille voor de hengstkeuring, dat is het allermooiste optreden. Want je doet het voor alle mensen die je zelf heel goed kent. En die allemaal met dezelfde passie daar zitten. Wij hebben als rijders, als diegene die op de sjees zit, ook de tranen in de ogen. Net zoals de mensen in het publiek. Ja. Dat geeft zoveel extra beleving en passie. Dat kun je bijna niet zeggen, dat moet je voelen.